journalistieke blunder. Hoe zwaar wordt je erop afgerekend? Dus ik weet niet of het een blunder is, of dat, want de zetter beren gimi. Maar we gaan aan Tori, de dag van de revolutie. Toen de krant is verschenen, de dag is verschenen, toen zat ik bij Vrije Stem. Ja. En toen verscheen er op de voorpagina van de Vrije Stem in zulke grote letters, eindelijk, dat de regering is weggeschoten, toch? Ja. Dus iedereen was eigenlijk enthousiast, want Biggie Winkiwai, we staan hier ook kinky in dat konderen. Dus dan zit dat erin. Maar in die tijd bracht Horop, en Horop was een boze bolleboot. Hij heeft me ook nachtgekleed en opgesloten toch, in het kamp. Echt waar. Dus nachtgekleed en opgesloten in het kamp. Vroeger was er Meet the People, volksgesprekken, volksmobilisatie en dergelijke. Hè? En ik heb toen een verslag gemaakt. Met dat ding, Meet the People. Maar dan hebben ze niet geschreven Meet the People, dubbele E, meet, maar Meet. M-E-A-T. Ja. Horop. Ja. Met zijn spanningen en die moeilijke tijd. Interpreteerde dat alsof ik de indruk wil wekken om gehakt van die mensen te maken. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.